Welkom bij deze videoserie van Juryblogs over praktisch toepassen van LegalTech oplossingen voor bedrijfsjuristen. We nemen je per aflevering mee langs verschillende aspecten van LegalTech, verschillende oplossingen, hoe je deze kan toepassen, wat de valkuilen zijn en wat de voordelen uiteindelijk zijn. Dat doen we aan de hand van een vast praktijkvoorbeeld, namelijk de Non-Disclosure Agreement, oftewel de NDA. We beginnen de series in het begin van het sluiten van een NDA. Het opstellen van een eerste concept of het reviewen van een eerste concept als je die ontvangt van de wederpartij. Daarna gaan we nog veel meer onderwerpen behandelen, allemaal aan de hand van hetzelfde praktijkvoorbeeld. Wil je dus meer weten over hoe LegalTech jouw organisatie of bedrijfsjuridische afdeling verder kan helpen? Hou onze webseries dan in de gaten of schrijf je in voor onze nieuwsbrief. We zitten samen met Steven Ras en Mark Hogewerf. Steven is oprichter van ICT-recht en ook de CEO van ICT-recht en een van de oprichters van Juryblogs. En Mark is de CCO van Juryblogs. Mijn naam is Erik-Jan Bolsjes, ik ben communicatieadviseur voor juristen. Die MDA waar we het over gaan hebben, waarom hebben jullie die gekozen als praktijkvoorbeeld voor het laten zien van LegalTech? Die hebben we gekozen omdat het een praktijkvoorbeeld is waar 99% van de bedrijfsjuristen wel eens mee te maken heeft gehad. We zien dat er natuurlijk een grote verscheidenheid aan juridische documenten is, maar dat dit document niet alleen bij de meesten bekend is, maar ook het meest gestandaardiseerd is, relatief klein is, maar ook op een moment getekend moet worden wat zich leent voor implementatie van LegalTech. Het is vaak nog niet duidelijk wat een relatie of een deal gaat opleveren voordat dit document tot stand moet komen en getekend moet worden. En kan je vertellen, Steven, hoe het proces loopt van zo'n NDA? Hoe begint het? Ja, het begint meestal dat er je krijgt het binnen. Hè. Het ligt er even aan welke kant je staat. Als je hebt een bepaald idee en je wil dat de andere partij waarmee je dat idee gaat delen geheim houdt. Ja, dan ben jij degene die het idee heeft bedacht, ben je meestal de verstrekkende partij. En dan ben je ook degene die de NDA stuurt op dat moment. En dat zie je veel bij creaties of creatieve ontwikkelingen, dat er sprake is van een NDA, maar ook bij bedrijfsovernames. Dus eigenlijk ieder bedrijf, iedere organisatie die heeft in haar bestaan wel een keer te maken met een NDA. Bedrijven, maar mensen doen dat. Hoe kan LegalTech daar in dat creatieproces helpen? Nou, het is zo dat LegalTech zou dat proces kunnen versnellen, zou dat proces efficiënter kunnen maken. Eigenlijk is een NDA, om Mark nog heel eventjes aan te vullen daarop, ik vind het een juridisch non-document. Het is geen leuk document om te reviewen. Het is een standaard document wat nogal vaak voorkomt. Maar het is wel een document wat je moet beoordelen. Er kunnen gewoon dingen in een NDA staan die niet zo handig zijn als je daar uiteindelijk je handtekening onder zet. Ik zie ook wel eens NDA's, daar staan gewoon auteursrecht overdrachtsbepalingen staan daarin. Of bepaalde boetebedingen die in een NDA staan waarvan je dan zoiets hebt van ik weet niet of je daar je handtekening onder moet zetten. Bijvoorbeeld als de informatie op straat ligt, dat je nog voor iedere dag dat voortduurt, dat je €1000 betaalt. Ja, en dat het geen cap heeft, dan kan het aardig in de papieren lopen. Ja, maar eerst nog even terug naar hoe Juryblogs dan werkt om zo'n NDA te genereren. Hè? Dus het begin nog steeds. Mark, hoe doet Juryblogs dat? Ja, als je kijkt naar het begin inderdaad, dan wordt er altijd gewerkt vanuit een template. Er is geen jurist die met een blanco vel gaat zitten en een NDA schrijft. Het is altijd goed gestolen in dat geval. Juryblogs kan daarbij helpen omdat we vanuit een vast template uitgaan. Dat allereerst gewoon efficiënt beheerd wordt door degene die erover hoort te gaan. Die bepaalt wat er in een overeenkomst staat en wat het master template is. Vervolgens hangen we daar een vragenlijst aan en kan iemand, dat kan iemand uit de business zijn, maar ook een jurist, die kan door wat vragen in te vullen heel makkelijk daar een maatwerkversie van maken. Dus vooraf is gedefinieerd wat is juridisch juist. En tijdens het invullen van die vragenlijst schets je alleen de situatie die op dat moment van toepassing is. Daardoor kan je heel snel tot een definitieve versie komen, zonder dat je heel veel tijdrovend maatwerk moet doen, wat ook foutgevoelig is. En is dat altijd in tekst of zijn er
handigere oplossingen, mooiere oplossingen voor? Nou, we hebben vanuit ICT-recht Legal Tech. Bij ICT-recht hebben we ook een consultancy-tak op het gebied van Legal Tech. Hebben we een legal design NDA gemaakt. En die is geïmplementeerd in Juryblocks. En daar kan je dus ook aan de hand weer van een aantal vragen kan je een legal design NDA genereren. Ja, wat houdt dat dan in, hè? Een legal design NDA? Dat is eigenlijk een NDA op 1 pagina. Met de nodige grafische vormgeving, zodat je gewoon in 1 oogopslag kan zien wat je tekent. De meeste NDA's die bestaan uit 3, 4, 5, soms wel 5 pagina's. En als je je moet ze toch letter voor letter moet je door. En ik wil gewoon weten, ook als jurist zijnde, als ik ze beoordeel, wil ik gewoon weten, oké, wat is het doel? Wie is de verstrekkende partij? Wie is de ontvangende partij? Zijn het de juiste entiteiten die tekenen? Hoe lang geldt, wat is de duur van de geheimhouding? Wat is uitgesloten? Wat is vertrouwelijke informatie? Ja, dat is eigenlijk de kern van wat ik wil zien. En wat is het toepasselijk recht? Zijn er eventueel boetes? Ja, dat past makkelijk op 1 pagina. Wat zijn de voordelen van het automatisch genereren van NDA's, Mark? Nou, de voordelen, zoals ik net al zei, je schetst een situatie. En om daar een maatwerk van het document van te maken, gebruik je inhoud die vooraf al goedgekeurd is. Dus het geeft je de mogelijkheid om heel snel iets te maken, maar niet dat er geen afname van kwaliteit is. Op het moment dat de werkwijze, zoals dat nu vaak is toch een Word-bestand die handmatig aangepast moet worden. Ja, dat is foutgevoelig en tijdrovend. Dus je pakt 2 voordelen mee, namelijk tijdwinst en dus ook qua kosten wordt het minder, maar ook de kwaliteit van het document wordt hoger. Daar komt ook nog eens bij dat je het vervolg van het proces makkelijker in kan. Je kan dus ook legal design documenten ermee maken. En zo ga je gewoon sneller door dat proces heen. Ja, want hoe snel kan je aan de slag als je het meer wil automatiseren? Dat is echt het implementeren van onze tool. Daar kan je direct mee aan de slag. Want wij kunnen de tool nu aanzetten en je een NDA in dit geval geven. Die hebben we. We hebben kennispartners die dat voor ons up-to-date houden. Maar natuurlijk voor de meeste klanten is het heel relevant om hun eigen template erin te zetten. Daaronder onderscheidt Juryblocks zich ook in om juist dat importeren en onderhouden van je eigen template heel gebruiksvriendelijk kan. Wij zeggen gemiddeld heb je daar misschien een dag voor nodig om zo'n template erin te zetten en dan kan je eigenlijk al van start. En kan ik dat zelf dan ook gaan doen als legal counsel of bedrijfsjurist? Ja, we hebben eigenlijk 2 varianten om het te doen. Voor de tech wizards onder ons hebben we een code mode, waarbij je heel geavanceerde en complexe dingen toe kan voegen om een gecompliceerd template te bouwen. Maar daar hebben we ook nu een visuele modus naast gezet. Omdat we ook het mogelijk willen maken voor de jurist of de inkoper of wie dan ook om zelf ook dat template te kunnen onderhouden. En dat is simpelweg selecteren, deze tekst wil ik optioneel maken, of hier wil ik een invulveld, of deze vraag is afhankelijk van een antwoord op die vraag. Dat kan in principe iedereen. Natuurlijk geven we vaak nog een workshop om iemand wegwijs te maken, maar dat is een stuk makkelijker geworden door zo'n visuele modus toe te voegen. Het klinkt erg makkelijk en dan is eigenlijk de simpelste vraag. Waarom doen niet alle bedrijven met zoveel NDA's, Steven zei net, het zijn er soms al 1000, het op deze manier? Nou, dat is een hele goede vraag. Dat komt ermee van juristen hebben het altijd druk. En zeker de legal counsels of juridische afdelingen, daar stapelt het werk zich soms op. En dan is het gewoon zo dat enerzijds is het gewoon tijd. Je NDA zal je in een bepaald proces moeten opnemen. Zal je in een programma zoals Juryblocks zal je dat moeten verwerken. Nou, dat kost tijd. Je zal daar software voor moeten selecteren. Nou, dat kost tijd. En de legal counsels spelen ook op veel juridische afdelingen is gewoon budget. Van waar gaat het budget naartoe? En dat zie je wel een tendens dat ook steeds meer naar legal tech oplossingen gaat. Maar soms ook is het gewoon snel duur. Als jij bepaalde documenten wil laten automatiseren,
Ja, dat kost gewoon veel geld. Wij willen daar met Juryblocks verandering in brengen om gewoon ook klein te kunnen beginnen. Als je nu bijvoorbeeld met een NDA begint als juridische afdeling, ja, dan heb je een start. Dat hebben veel bedrijven of veel juridische afdelingen, ja, die willen gelijk alles doen. Ja, dat gaat niet. Dan komt zo'n project niet van de grond. Dus als je klein begint, begin dan met een NDA, begin met een verwerkersovereenkomst. Of in ieder geval de documenten die bij jou op de afdeling veel voorkomen, pak er daar eentje uit. En ja, start daarmee. En dan blijft het qua budget behapbaar. Precies, dus het bespaart je uiteindelijk ook heel veel tijd en daarmee geld als afdeling, als jurist lijkt me. En dus consistenter op je afdeling. Kijk, de meeste afdelingen bestaan toch wel soms zelfs uit één persoon, maar de meeste afdelingen zit je snel aan 3 juristen. En eerlijk waar, als ik nu door iemand een NDA laat maken, ook hierbij, of in ieder geval bij ICT-recht op kantoor, ja, dan komen daar, mits ze geen gebruik maken natuurlijk van de Juryblocks tooling, maar als ze dat niet zouden doen, dus als ze daar geen tooling voor gebruiken, ja, dan pakt iedereen zijn eigen template. En wat het mooie is van zo'n template, ja, dat je geen consistente kwaliteit hebt. Die templates die worden dan niet centraal beheerd. Dus dat is een probleem. En het is opgesteld op basis van de laatste informatie, de meest juiste informatie. Ja, dus daarmee heb je ook je document-templates. In dit geval je NDA-template heb je gewoon op een centrale plek. Wordt die aangepast, nou, dan wordt die daar aangepast. En dan staat hij niet ergens in een mapje op OneDrive, waar de een hem wel aanpast en de ander niet. En de een die trekt de laatste NDA uit zijn e-mail, uit de verzonden items. Ja, begin daar weer mee. Ja, zo werkt het gewoon. Gaan we niet meer doen. Het liefst niet. Nee, precies. En zelfs als het template aangepast wordt, dan kan je ook teruggaan naar een oud document en daar simpelweg gewoon even een nieuwe versie uitdraaien. Dan pakt hij dus de antwoorden op de vragenlijst zoals jij die gegeven hebt. Wordt dan een extra vraag gesteld, dan krijg je die wel voorgeschoteld natuurlijk. Maar dan kan je ook heel makkelijk dus documenten updaten. Omdat die standaardversie die wordt beheerd. En op het moment dat degene die hem beheert zegt, oké, dit is de nieuwe standaard, dan wordt die vanaf dat moment altijd gebruikt. Maar je kan ook altijd terug naar oude documenten. Dat lijkt me een mooi bruggetje naar de volgende video. Die gaat over het geautomatiseerd reviewen van NDA's. Want daar heb je dan ook behoefte aan als je ze helemaal hebt. Ja, in de volgende aflevering gaan we vooral kijken naar het samenwerken en het reviewen. Eerst gaan we kijken naar, oké, je stelt een concept op. Nou, wat is dan de volgende stap? Als je hem zelf gaat versturen, moet er intern niet iemand goedkeuring op geven. Wie is eigenlijk bevoegd om die vragenlijst te gebruiken? Door zo'n toegankelijke vragenlijst te bieden, gaat er natuurlijk een wereld open van mogelijkheden om bijvoorbeeld iemand die niet jurist is ook toegang te geven. Wat zijn daar de valkuilen van, maar ook de voordelen? En in de aflevering daarna gaan we kijken, wat als je nou zo'n document ontvangt? En hoe gaat Legaltech jou helpen om door dat proces sneller te gaan dan simpelweg elk document letter voor letter door te nemen en te reviewen. Steven, Mark, hartstikke bedankt voor deze informatie. Ik denk dat mensen er heel veel aan kunnen hebben, vooral de legal counsel die dit kijken. En ja, vanzelfsprekend moeten ze ook de volgende video's in de gaten houden, want we gaan hier nog op verder. Ja, dankjewel Erik-Jan. Wij kijken ook uit naar de volgende video. Zeker, dankjewel.